van zijn leven niet gedacht. Kiekje, kieken, kiekje, kieken, dat hadden ze van den alden niet verwacht. Aan iederen herm 3 neetjes, en al de boek lust nog groene bleetjes. Kiekje, kieken, kiekje, kieken, dat hadden ze van den alden niet gedacht. Dat vind ik nu zund, hè. Ja. Ik heb dan 10 of 15 pakjes liggen, dus we kunnen verroerd vanmiddag. Dus hij is opscheppen, hè. Dus een ding te veel. Oh, wacht. Moet niet rammelen, hè. Hier op de legerschool doet. Legerschool, 4e, 5e klas, wordt ook gezongen. Hè. En ja, dan moest je een vuurzanger hebben, hè. En dat was raar, hè. In het groene dal, in het stille dal, waar kleine bloempjes bloeien. Dat moest ik zingen. Flinke jongen, stoere knapen, foei suf, van zijt ge daar, zijt ge dan niet wel geschapen? Als ik dat zo dan in het begin... Ongelooflijk. Zijt ge niet van 6e klaar? Schaam je jongens en ga mee naar de zee, naar de zee. Schaam je jongens en ga mee naar de zee, naar de zee. En dan moest ik vuur zingen. En dan zong dit ganse stel zong dan met schaar mee. Hè. Daar is het begonnen door. Door openbaart zich eigenlijk dat ik een beetje van zingen kost. Dus, ja. De Putter? De Putter, ja. Vroeger hadden we dus een bijnaam, hè. Dus wat word ik? De Putter, hè. De Putter van Peetjes. Dat lied aan het lenteweer. Toen is nog steeds een... Da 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 da, het voorjaar. Dat lied aan het lenteweer. Want alles wat jong is, och, dat vreet zo heerlijk. Als we thuis waren en we hadden een feest, aan het einde van de bezoek van de kinderen of de vader en moeder jurk waren, dan waren er altijd feest natuurlijk, dat is in de meeste gezinnen. En dan kwamen ze heel keer op bezoek en feliciteren, maar dan verwachten ze van ons, en hoe komt het, mijn vader werd tenor in de Van Lona, mijn broer bariton in Van Lona. Ik was tenor, Nelly was sopraan en Leentje, de 2 dames, alt. Dus we hadden een fijne groep, ja, schitterend. Kunt je je dat voorstellen, dat als we zongen, hè, met ons allemaal, hè, die liederen, hè, trouwens. Ja. Sorry. Dat maakt niet uit. Fantastisch. Maar, en er wordt er ook flauwekul mee gemaakt, hè. Maar moeder dan? Kost moeder dan niet zingen? Nee, ik heb van moeder een centenbekje gekocht. En ik ging met het centenbekje rond. Van de familie allemaal die er waren. Van ze, maar dat was niks. En wassen neus. Dus ik heb dat zomaar gezegd, hè. Ik word geboren. Was ik vrijgezel? Zo had geen gevoren. Was het mijn stel? Heel veel lange jaren is het goed gegaan. En ik heb mijn hart verloren en het is wat me gedaan. Och, was ik maar. Prachtige opnames in de zeg. Was ik maar met dich niet mij gegaan. Die peren is het, ja, er zal wel iets veranderd zijn met vroeger, hoor. Kijk, want ik weer alsmaar ouder. Ik heb als solist op deze leeftijd ben ik de enige in Limburg. Hebben ze nog gevraagd. Wie ze erachter zijn gekomen, weet ik niet natuurlijk. Dat er geen andere is, dus dat ik de oudste weet. Goeie mond, die blauwe ogen, die haar zo blond. Ja. Nou had ik hier eigenlijk niet te letten over, maar ja, het is nu een dingenkamertje geworden. Een kamer die over is.
Dat is Anja Renkien. Oh ja. Dat is Anja Renkien, ja, goed belangrijk, ja. En links is... Links is Stef Carnet, de grote man. Dat is de aangever van NM, hè. rechts is Jules Tomaat. En dat is Jules Tomaat, Dat is Wildzelen. Ah, oké. Wildzelen zong ook mee in de veer, die jongens, die op wie heette ze? Strootzengers. Strootzengers, ja. Ja, maar dat is meer een museum, toch? Ja, zo'n soort kan ze het nu meer. Heb je dan nog wel af en toe vrouwen om de nek, hè? Ja, ik heb dan heel eerlijk niet een vrouw gezien, zelf gekomen. Ja. Maar ik heb ook niet gezegd, nee. Ik heb wel gezegd, maak eens een beetje plat. Als ik ergens naar binnen kwam in een tijd van de vastelovend en het was hartstikke druk, dan waren die bemig en dan liep er één vuur en één achter. En dat vuur liep en dan zogen die mensen, dan zogen die mij en dan ging alles op. Op een blijk stond een geit, op een blijk stond een geit. Zo al mij, in het hek op de blijk. Op een blijk stond een geit, op een blijk stond een geit. Pingalia, neunde wie die geit. Pingalia, Pingalia, zo'n blijk van 18 jaar, zonder val eruit. Het nek, nog achter in de nek, maar het vreet al met knop de hek. Pingalia, Pingalia, zo'n geit van 18 jaar, zonder val eruit. Het nek, nog achter in de nek, maar het vreet al op de hek. Hopla. We gaan zingen. Voor de dames, de oude dames en de oude heren. Ik ben er zelf alleen, hè. Maar dat heb ik beloofd dat ik dat zal doen en doe ik geregeld hoor. Het is leuk werk. Zeker voor die oudjes, die waarderen dat. En ze kennen die melodieën ook nog. Allemaal van buiten, de refreinen dan dus. Ik hoef het niet gans alleen te zingen. Ik moet er even opletten nu. Ja, nu ben ik toch aan de beurt. Hè. Ja, dan ga ik hem toch neerzetten. Hè. Hallo. Ja, dit is Sarapeetjes. Ja. Dat is Sarapeetjes is dat. En hoeveel uur? Ja, Ik moet nog even wachten, hè? Even wachten, ja. Oh, och, daar staat mijn prinses. Zo, die prinses is zo leuk. Sesam, open nu. Zus zit nog onder de deur, pas op. Dag, met de schat. Hallo. Het is van de koude snoet. Ja. Ik. Ja. Er zijn mensen die praten niet, die zien heel stil uit. Ja. Maar muziek, dat is Ja, echt dat buiten ja. het zin, niks. En dansen. Als er en muziek dansen. is, dan leeft hij ook. Dat is ongelooflijk. Geweldig, ja. Lap, heen en het ander dag. En ze lopen zich al Kom jaren maar, als ze wil, achter. kom ze maar lekker zingen. Kom maar, wij zingen met maat. Ja. Dan niet hem liggen, maar ik had het wel verwacht. Na jarenlang studeren kwam ik er nog niet goed. Ik moest wel praktiseren, wie kon ik toch verroet? Mijn linkerbij en mijn rechterbij, die lopen nog wat jaren even eind. Het eind gaat op en het ander neer. En als ze door met verder zien, beginnen ze alweer. En mijn linkerbij en mijn rechterbij, die lopen nog wat jaren even eind. En het eind loopt heen en het ander door. En ze lopen zich al jaren achterna. Ja, schitterend.
Prachtig. Zangers, ja. Dich? Ik, Frans, Boerman. Wild Zelen, Frans Boermans, ja, en mijn broer. Ja. Onze Piet. Hekelliedjes. Hekelliedjes, ja. Ja, dat is de naam. Goeiedag, goeiedag. Och, juffrouw, als ik hoog en sprongen maak. Goeiedag, goeiedag, goeiedag. Had je hier een man van het beterslag, dan kijk eens even heen, want ik ben nog vrij. En ik ben de ware Jacob. Dan kijk eens even heen, want ik ben nog vrij. En ik ben de ware Jacob. Frans, dat was. We hebben dingen. Ik ging dukken naar neer. En dan wel leraar, en dan belde 's morgens op. Ik ben vanmiddag vrij. Geef ze mij peren vrijpen in neer. Ik kan niet, ik weet niet of dat neers is wat ik nu uitspreek. Maar zo zei dat. Geef ze mij peren vrijpen in neer. En breng de Gerrit ook mee. Voor te vissen, want dit was een hobby van hem. De vissen. Wie zou te vissen? Door 2,5 meter, 2 meter, 2,5 meter van de maar. Zo dik dan met mijn Geert en ik keek ook maar naar hem. En dan zit ik een dobber bij hem onder. Frans, ja, daar heb je beet. Wat, waar heb ik beet? Voor waar heb ik beet? Dat is vissen, och, heerlijk. Ik zeg, kijk in een dobber, hè. Ja. Waar is het dan? Ja, ik zeg, die blijven op zich wachten door die rakker die eronder zit. Nou, dat was. Wie kan dat nu? Ik zeg, het is te laat. Wat denkt ze dan? Ik wist al waar het naartoe ging. We waren nog met een melodie bezig. In zijn gedachten weer, hè. Mijn Marie kwam uit de stad. Hoor Ja. Of is het te horen? Of is het te horen? Nee, dit is goed. Oké. Maar het verbaasde me, dat kleine beetje. Hè? Dat. Ja, maar het zit erin. Oké. Min, nou niks meer zeggen. Min Marie kwam uit de stad. Zag heel blij, nou luister schat. Ik heb een prachtig kleid gekocht. Want ik dacht, nou geit het nog. Wie het zich had aangedaan, zoog ik 1000 bloemen staan. Bloemen achter, bloemen voor, en ik greep gans overstuur. Wat is de natuur toch riek, Marie, als ik dat zo bekijk, Marie. Die schoon figuur, die knap gezicht, Marieke, ik ben kapot van dicht. Dat is de natuur toch riek, als ik dat zo bekijk. Wie wil het vragen of wilt je met mij zingen of wilt je dansen of wat wilt je met mij? Wat wilt je met mij? Ja, dat durf ik haar niet te zeggen. Zo, door. Ja. Daar kwam je toch voorbij mee. Daar kwam ik het. Ik kom regelmatig hier in de Meeuwbeemd en dan zie ik iedere keer de speciale momenten zie ik toch met Schaar. Omdat ik zie dat de mensen Schaar kennen en die liedjes kennen. En ik zing heel veel Venlose liedjes, maar ik vind het zo mooi dat Schaar ze kan zingen. Zo mooi ken ik het nog niet. Dit ook met zijn manier van brengen. Hè? Het is nog echt wie dat vroeger ging met veel mimiek en gebaren. En... Ja. En eigenlijk is dat een manier van brengen die ik eigenlijk zelf altijd heel graag doe. Maar die je een beetje inhoudt, zo van, ja, moet dat nou? Maar als je Schaar dat zit doen, dan weet je gewoon, zo is het goed. Dat is de manier waarop het moet gebeuren. Want al wat jong is, dat vrees zo geer. Dat duiken met vuur. En het knie en het lenteweer. Want alles wat jong is, dat vrees zo geer.
En dan was het een keer. En ik weet niet meer zo precies wanneer. Dan was het een keer. Is het erg dat ik meezing of niet? Net een neer. Hier stonden wij. Oh nee. Oh, is dat hier twee achterin? Ja. Hij had zich zo gedacht en hij had zich zo gedacht, maar al snel had nee gezegd. Ja, zo'n wuilen, zo'n duilen, zo'n hampele man, die niet treurde en niet dansen en niet chansen kan. Laat hem lopen, laat hem gaan. De jongen ziet ik nog niet staan. Zo'n wuilen, zo'n duilen, zo'n hampele man, die niet treurde en niet dansen en niet chansen kan. Laat hem lopen, laat hem gaan. Jongen, zing dit nog niet zo. Ik vrede in de flat waar Schaar woont, 2 deuren verder. Dus ik kwam hem altijd tegen. Dus ik stond in de leef. En hij kwam met Ria, met zijn vrouw. En op een gegeven moment kwam hij aan de poort en zei, ja, je kunt je mij niet zitten. Ik ben Schaar Pietjes. Ik zeg, meneer Schaar Pietjes. Ik zeg, leef je nog? Ja, zit hier liever de lijven zitten. Ik had al die singeltjes, met die haan erop, had ik liggen met Schaar Peetjes. Af en toe Piet Peetje en nog wat andere zangers. Maar Schaar was de hoofdzanger, de hoofdzanger ook. Hoofdzanger en de hoofdzanger. Dus ik kost niet stum. Net zoals Bob Dylan Kins of weet je wel, al die klassieke zangers. Dus wie zei van, dat is Schaar, dat ken niet. Dit is van zo lang geleden. Daar hadden we 20, 30 jaar niks van gehoord. Helemaal niks. Of we nog kon zingen, dat wist ik toen nog niet. Hè. Daar hadden we geen flauw idee van. En bijna zonder voorbereiding zien we toen de bühne opgewoon. En toen bleek dat ik kon zingen. Nog altijd en nog net zo hard en zuiver en met een energie, net wie vroeger. Vroeger had hij een pianist achter zich en die volgde hem. En wij zien een band, dus de moest als zanger moest de band volgen. En daar heeft er nog steeds een handje van. Dan ga je te vertragen. Dan moet Jeroen mij en dan moet Geert mij. Wij moeten als band hem volgen in plaats van dat hij als zanger ons volgt. En dat was in het begin wel redelijk spannend, hoor. Maar hij durft nog ook wel te corrigeren, het ons vertelt. Hè? Het is een baasje, zag je. Is het baasje, hij zingt ook gewoon door. Ja, het is eigenlijk een dom geworden van de vastelovensmuziek. Heel veel respect voor die man. Tot er bij neervelt. Ja? Ja, dat is mijn heilige voornemen. Het klinkt wat hard. Nee, een symposium te gunnen wat 20, 30 jaar moeten missen. Waar echt voor geboren is, dat krijg je van mij, van ons. Zolang hij wilt. Zonder probleem. Door die grote hei, door scheid en buiken. En in de jaren mei, dan bloeit het buiken. Door die hei en nee, door onder het buiken. En dan zag ik dich, en dit straks mee, ik hou zo van dit. Dan zag ik dich, en dit straks mee, ik hou zo van dit. Ja, zijn lijnbis moesten alles ook alleen doen, hè. Maar dat lukt wel, maar... dat ik er nog ben, daar mag ik eigenlijk dankbaar voor zien, vind ik. Hè? Dat ik het nog allemaal zelf kan doen. Dus hier even wachten tot dit rood knopje uitgaat hoor. Ja, Eureka.
Ik heb het gevonden. Zo. Die begrafenissen en crematies. Ik hang me ten nek uit. Kunt je nog dat indenken? Ja, heel goed. Nou, die niet die 5 of 10 of 20, nee, dat zijn er tientallen. Ik kan bijna zeggen 100 die voor mij gegaan zijn. En waar ik allemaal vriend en vriendschappen mee op. En in de diverse toneel, in de operette, in de revue, in het dubbelmannenkwartet. Heestijd Schraar ben ik dus, hè. En de rest, allemaal doe het. Niemand levend. Ja. Deze groep zijn er niet meer en die zijn er ook niet meer. Die is er alleen nog. Ja. Maar ik ook alleen over. En dan, als ik dit dan zie en dat en je nog meer dingen met. Slaat op maar door de overheer, doe die eder echte venloneer. Dat ik alweer dan 92, ja, dat zul ik wel fijn vinden, mits het niet dit wat ik heb erger gaat weer. Hè? Dus dat ik dement weer. Ik heb de slaapkamer gezien. Meenemen heb ik een kussen liggen op het bed en dat is een bidkussen. Heb ik het genomen. En ik ben nog elke avond veel mijn vrouw. Dat ik hoop er terug te zien en wat die al meer zei. En Gerardus, die heb ik daar staan. Zo'n beeldje mee. En daarna staat zonnekloon, voordat je de deur uitgaat, krijg je dit te zien. Wie bent gij, als me de liefde staal verstijgt? Zo mooi, zo mooi, zo mooi die eenzaamheid. Ken van ons bij had nog verdriet. Wie of dat kwaad, ik weet het niet. Zo mooi, zo mooi, zo mooi klonk toen of niet. En ik ging zo eenzaam en ik vul me. Als je 3 minuten wacht, dan heb ik het bed opgemaakt. Oké? Ja, niet dat het een rotzooi is, uur, maar dan zit het tenminste christelijk goed. 1. En 1 is 2. Ach, wie zo trüger is, zijn 2 Herzen, mögen sie klagen. Mögen sie scherzen, oft spielt ein Lächeln ihre Züge. Alles ist Falschheit, alles ist Lüge. Zo. Oh. Ja, de rest. Kijk, ik had straks gesproken over het bidkussen, hè. Harry is. Dat is alles, ja. Daar staat de Gerardus, hè. Gerardus. Mijn patroon eigenlijk. Mijn schoonheid. En dat is een artiestenfoto, ja. Maar wel mooi, hè. Ja. Ik denk dat ze toch een hele belangrijke bijdrage hebt geleverd. Dat heb ik, ja. Dat moet ik absoluut zeggen. Dat kan ik geen tegenspreken. En dat heb ik gemerkt dat ik niet te missen ben. Laat me het zo zeggen. Het is een echte carnavalist zijn. In woord en in daad, nou moet ik niet de ziel staan zuren. Maar ik meen toch wel dat ik... een schaar hebben vuur gehad, laat me het zo zeggen.
Nou, dat vind ik een mooie laatste zin. Al wat ik lief, door te kunnen liggen met tienen hechten. Ta-ta-ta, Venlo, stedje van al en plezier. Aan denk ik altijd weer. Dank je. Ja, dit moet het inzien, joh. Blijf het wel. Kiekse kieken, kiekse kieken, dat hadden ze van zo even niet gedacht. Kiekse Jongen, kom maar. Ik dacht het niet zo op te dat is te lief. Hij heeft toch een knappe boy. kiekse kieken, dat hadden ze van den oude niet gedacht.